Harm, wat heeft dit nou met de grens te maken? Nou, ik ben wel een grens overgegaan. Ik zeil nou in de wei. Dat is ook niet helemaal logisch natuurlijk. De grens verbindt dingen met elkaar. De grens scheidt ook dingen met elkaar. Toen kregen we toch van iemand de opmerking, scheid aan de grens. En de naam was eigenlijk geboren. Ik weet niet wat de mensen er precies bij denken, maar ze hebben in elk geval een heel mooi plaatje gehad. En ze gaan misschien toch weer nadenken over die grenzen, hè? Dat is het toch ook. Ja, want je loopt daar dan zo langs de beek en het is omgedraaid. Het water is nu het land en het land is het water geworden. Dat is ook een grens. Een strand is absoluut een grens, hè? Ja. Dit mannetje staat voor, ik heb mijn grens geslecht, ik heb het bereikt. Al deze poppen staan voor een emotionele grens, zeg maar. Deze zegt, halt. En dit is wel een hele zielige, want die heeft het gehad. Die zit aan zijn grens. Dus dat kennen ook wel heel veel mensen, denk ik. Het vraagt natuurlijk ook wel een woordgrapjes dit, hè? Dat is... Grenzeloze mogelijkheden. Absoluut. We hebben bedacht van nou laten we dit op een of andere manier die grenzen proberen op te heffen. En er in zoverre dus scheid aan te hebben en te kijken in dat kleine stukje grensgebied van Gijseren tot een Overloon van wat er allemaal leeft en dat met elkaar verbinden. Het is misschien ook wel een beetje een sneu plaatje, die man met zijn boot in dat weiland, die wil zeilen. Nou ja, dat zij zo. Scheid? Ja, scheid eraan, precies.